Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of dan 3. Ronnie. Ronnie, de trein in Lapland. Yo gasten, we zijn er weer met een nieuwe vlog, hè. En het is weer het West-Vlaams te doen van eerst. En vandaag, hè, kijk er hier zijn. Ga ik een drinkboom. De TGV Pos Wit Layout. Kijk, dat ooit lange geleden gekregen als klein kind. Vind dat, kunnen we met klappen net helemaal beginnen. En ja, ik heb dat eigenlijk nooit gemaakt. Ik heb er een keer ooit proberen aan te beginnen, maar nooit is afgewerkt. Waarom? Weet ik niet, maar nu gaan we er in elkaar tegen zitten. Het is voor een kerstmis, ik zeg godverdomme, we gaan een kerstmistrein bouwen. Als dat een strak plan is, gasten. Dan komt hier heel alles in orde. Allee, we gaan een keer uitvliegen, hè. Hopla! Dus ja, het staat er ook bij dat er een plattegrond bij is. Ah, kijk, ik heb dat hier op een planken met een paar kraan geleid. Kijk, hier zit ook met de lucht aan het plafond hangen. Ja, dat komt hier hun dik in orde, gasten. Hey. Toppie, met de trein naar Oostende. Ja, nee, het zal niet Oostende zijn, want dat is hier. Weet je wat dat hier is? He? Dat is hier Lapland. Dat is hier heel Lapland, gasten. Allee, wanneer hier nu kijkt. Oei, camera stok begint weer te flippen. He? Hallo, hallo. Dat is hun. Hallo. Lapland, hè, gasten. We gaan naar Lapland de prijzen van de zomer, ja. We gaan naar Lapland de prijzen van de nieuwjaar. Van de nieuwjaar. Of hou, je verstaat wel, hè, gasten. De moed zakt mij in de schoenen, hè, gasten. Maar hier, kijk, ik heb alles uitgehaald uit die dozen. En weg, ja, met een tafel ligt bomvol, nee. En heel die bazaar moet dus naar hier komen. En ik ga er ook moeten naar schilderen en aan platten en aan doen. Maar vind hey, dat hier nog serieus werken zijn, we. Wegen werken alle Arne. Wegen werken dans Lapland, in Lapland, alle Arne. Voilà, ze. Pauze. Oh, stok flipt hier weer. Oké, gasten, dus de treinbaan zit volledig in elkaar. Moet hier kijken. Hé? Hopla, hey, de maxi. En you only had one job. Bang. Hey, dat vind ik dus niet normaal. Hè. Allee, moet ik kijken? Ja, ik pees dat ik die doos al moet terugsturen. Nee. Ik ga moeten weer gaan naar de fun en zeggen, ja, kijk, ik heb dat hier in... dat is een aankoop van de 2006, en dat is dus, dat werkt niet. Dat klopt niet, dat past niet tegen elkaar. Ik ga moeten, ja, naar de fun gaan en zeggen dat dat niet kan. Of was nu de Dreamland, dat kan ook nog. Het kwam reeds van de Dreamland. Hou, zwart, we gaan hier wel proberen nep te lossen. Het vrees dat weer Rex in die foutje gemaakt heeft. Maar dat zal wel morgen zijn. Nu ga ik gaan slapen. Slaap alleen, gasten. Ha, voilà, we zien er weer. Kijk, ik daar een mailtje sturen naar de Dreamland. En kijk, ik gezegd, jullie trenkbanen past niet tegen elkaar. Weet je, als ze weer sturen, moet dat een beetje verschuiven en in elkaar klein. Voilà, dus dat is ook alweer geregeld. En nu eventjes niets te maken met de drinkbanen. Maar jongens, we kunnen er helemaal mee klappen. Niet. Niks te maken met de treinbanen, maar er zijn hier een paar pakketjes toegekomen van de wegen. Echt hoor, een paar pakketjes, gasten. We beginnen met hier zijn. Nou, waterkoel, roodverde, ik kijk er hier zijn. Ik ga dat hier uit zijn doos halen, nee. Hey, een beetje hun waterkoel, gasten. Hopla, kijk de keer hier zijn. Hey, en dat is niet zomaar een waterkoel, hè. Dat is dus een mini waterkoel. Kijk, hopla. Ja, met een prijzen van eens. En als je dat open doet, hè. Weet je wat er erin zit, gasten? Hun tassen met lepels. Hey, machtig, hè. Ik ga waterkoel naar in de tassen gieten. Hey, ik ben er dus heel van de kaarten van, hè. Hup, aan de kant daarmee. Maar toen is hier nog een plat toegekomen. Kijk er hier zijn. Een zwarte dozen, hè. En wat staat erop? Zo tijne. Oh, ik weet niet of je dat kan lezen. Nu goed zwart. We gaan het een keer open doen, hè. Dat is dus. Moet je er vast, hè, gasten. Kijk. Een dozen. En een dozen. Hup, we doen het eruit open. En nu moet je goed je er vast doen, hè. Dat is hier gewoon weg. Een nieuwe headset. Hopla. Hallo. Hey, dat is een beetje goed, hè, gasten. Nu kunnen we helemaal in een helikopter zitten. Oh, man. Ja, nee, weet je wat dat eigenlijk is, hè? Dat is voor het werken, voor je oren een beetje te beschermen. Het zit in de radio in en al, gasten. Oh, radio met Bluetooth, DAB+. Ik weet niet hoe dat ermee moet werken, maar goed, wat. Kijk toch, leuk. Hupla, we gaan weer eens in de zak steken. En ook is hier toch nog toe komt, ik zei, godverdikke, met heel die coronazevers. En dat de coiffeurs niet open zijn. Oh, ik zei, dat is een hele soep in mijn haar voor mijn ogen. Ik kan er niet meteen, hupla, we gaan hier ook aan de kant leggen. Ik kan er niet meteen. Weet je wat ik ook bestelde, gasten? Kijk er hier zijn. Hupla. Gewoon een klaar van Supreme. Ja, gasten. En ja, ben ik daar content van. Ja, een zwart klakje met een beetje speciale stoffen. Hier staat daarop. Kevlar. Ja, dat is blijkbaar een speciaal stofje. Ja, goed. Een klaar. Maar hier staat er steeds bij.
En ja, 2 stickers, of ja, hou, zwart. Het zat daar stickers bij. Je weet dat wel, uit op kop van Supreme zitten daar stickers bij. En ik heb er nog 2 gekocht van Supreme. Een extra large, hoe ik het juist een extra large gebreide condoom. Dus hij waar je als een keer hier zit, dat is heel machtig, hè. Hopla, je doet dat over je hoofd. En nu zie ik gewoon bandiet Arne. En dan moet je allemaal opletten naar huis gasten. Of vannacht sta ik er in bed en pak ik hun alles dat ik tegenkom mee. Nee, weet je wat dat eigenlijk is, hè? Ik zag dat daar in een drop van Supreme. En ik zeg, weet je wat, hè? Dan ga ik dat kopen. Dat is ideaal voor met mijn dak te gaan. Ah ja, met dat het zo goed is. En weet je wat dat er daarbij zat, hè? Die keer hier, hè? Een squenne madame, heb een foto, ja, squenne madame. En weet je, het belangrijkste is, hier aan de achterkant staat er al, de Merry Christmas van Supreme. Ja, ik was er content mee, ik heb al een mailtje weer gestuurd. Merci gasten, ik apprecieer het. Ja, dat is heel waar. Dat er van Dreamland, dat is by the way ook heel waar. Kijk, ik heb een mail gestuurd. Ik heb dat hier zelf opgelost. Ja, wie werkt alle Arne. Kijk, en dan hier dunne stuur af, verdijk, hopla. En nu corona kopen, weg ermee. Hup, mijn klak uit mijn hoofd. En ik heb ook een naam bedacht voor zijn tring. Zijn tring loopt in Lapland, dat weet je ondertussen al. En weet je dat we hem gaan noemen, nee? Ronnie. Ronnie, de trein in Lapland. Voilà. En we gaan er hier een keer in vliegen. Om hier recht te stellen met mijn zetel. Ja, eigenlijk moet ik dat nog niet doen wat dat er al veranderd is. Want er is nog niet dat veranderd. Maar goed, zwart. We gaan dat hier een keer arrangeren, dat we hier zelfs in een trein kunnen route steken. Hier zelfs nog, is hier serieus knutselwerk, zeg. Kijk, normaal hangen er rommels uit plastic boeren aan en ben ik dan allemaal schoon aan te afsnijden, dat dat een beetje schoon en zo is. En kijk, ik zie ook dat ik hier nog had, moet helemaal af een trein maakt of ineens een botsingen. Huppelakje, gasten, dat is hier enorm goed, je moet hier kijken. Kijk, het zit hier al een gat in, je kunt het er wel zien, ja, die trein gaat dan daar deur in. Ik ga nu dat andere deel, hier moet er ook nog een heel deel komen. Ik ga dan ook uitsnijden en doen, maar ik weet nog niet of ik dat aan ga schilderen. Want ik zeg het, die plastic verbrokkeld hier aan alle kanten, dat is eigenlijk gewoon volledig verstorven. Ja, dat spel heeft eerst al 7 jaar en dan nooit nog een keer. Of ja, ik heb begin met elkaar steken, maar ik weet ergens nog niet dat hij in een trein gaat rijden. Maar ik heb gedacht, gasten, ik ga dat gewoon de trein versieren met mijn dingetjes van Supreme, met mijn koptelefoon, met mijn waterkoor. Ik ga dat gewoon zo versieren, gasten. Dat nog een keer de puppen zijn. De kersttrein à la Arne. Ronnie en Lapland ja, cadeautjesstijl, Man, waar zijn we mee bezig? Ik zit hier nu al voor 19 jaar ben ik. Ik zit hier met een trein te spelen en ik noem hem Ronnie de trein in Lapland. Mag hij, gasten? Ja, het staat alweer nog een deel op. Moet hier kijken. En kijk, hier heb ik dus ook uitgesneden. Dat auto's kunnen passeren, nee, gasten. En nu moet ik nog 1 deel uitsnijden. Toen, zijn al de stijl uitgesneden dat ik pijzen, En wat moet er toen nog gebeuren? Eventueel een beetje schilderen, een trein erop, de prijzen erin, versieren en hazen geven. Ik heb dat hier ook gezien. Kijk, gasten. Dat is hier met een knop, Oei, stop vrees dat ik het gewoon. Nu zo. Kijk, dat is hier met een knop, Huppla, en ik kan vullen tot, Maar kijk, ik kan ook nog verder. Dat zal toen achteruit zijn, zeker. Nou goed, zwart, we gaan het wel allemaal zien. We kunnen juist maken dat we niet ontsporen. Want kijk, als we er hieronder ontsporen, moet ik heel die bazaar weer afbreken. Daar heb ik gehoest in. Ik kan dat hier toen bekeken zijn. Ja, misschien dat keer en dat we aan het water schilderen. Ik heb ook gezien dat er water zo in moet. Kan ik dat een blauw schilderen, want je niet bij een bril met water in de trik. Zelfs staan mijn corona koep in 1 keer in de lucht. Het zou toch proper zijn. Man. Einstein. Kijk, de keer hier zijn. Alles ligt er, Maar kijk, wat ik kan zien. Hier is er een padje naar daar en er is daar een brugge. Wacht, dan ga je kijken dat ik met een camera kan installeren. Dan ga je er nu een beetje zien zitten. Stok, hallo. Ja, draaien. Ik ga dat hier een beetje opzetten. Wat verdikken. Ja, kun je ermee goed zien. Dus, dat is hier tot ik bedankt is aan de Maricoon en Brugge. Ja, ik weet niet dat er hier nog een 20 dagen zitten. Dat is zien, maar goed wat. Dus met makettenlijm ga ik hier een brug in elkaar plaatsen. Ik ga hier een keer arrangeren. Het kan allemaal mislopen. Ja. Dus je doet dan een toefke limit, pees ik. Hup, niet te veel. En aan die kant ook. Hup, ook niet te veel. Ja, we zijn al aan het brielen, gasten. Ja, het is al van dat, Maar ja, en nu? Blumheim. Niet plooien. Hup. We plakken het eraan, we plakken het ook aan. En toen een beetje aanduwen. Kijk, zie je het ook om, gasten?
Zie je het al kom? En bruggen voor erover. Ola. We gaan hier moeten opletten of onze bruggen is Kiev. En nu eventjes wachten, hé. En hupla, dat plakt. Oh. Ja, kijk nu. Onze brug is alweer voor de wippen. Hup, weer eraan. Hup, en... nog eventjes wachten. Hupla, en uit de andere kant ook nog, hé. Dus, ja, het is weer om JP. Oei. Wat een brielpotterie. Nou, dat wordt dus een heel eindelijk wachten niet voor gitter, ja. Ja, de brug is geïnstalleerd, Hassen. Kijk hier. Gaan we de stok wel draaien? Kijk, de kan hier zijn. Zie je dat? Hallo, stokkie. Ja, perfect, hé. Die brug staat er nu. Misschien, ja, ik ga er toch een beetje als kelder eerst zo een beetje rap. En hier en dan nog een gebouw placeren, ze. Ton trengdrip en hazen geven. En zo zal dat hier gaan, ze. Hela. Boven van Ararne heb je er al 2 gebouwen hebben gezet, hé. Kijk, de kan hier zijn. Een flat gebouw, een wolkenkrabber en dan nog een roddere wolkenkrabber. Man. Wil je er niet weten wat werk dat er eigenlijk roken is, hè? Zie je er wel, ik heb ook met een overal aan en dat is omdat ik er ga skelderen zijn. We houden hier dat spellement een beetje skelderen. Ho, Lapland en Ronnie moet nog een beetje in de verven staan, kijk. We gaan ook maar een beetje provisoires moeten. Hier een beetje wit, daar een beetje wit, daar een beetje blauw, hier en daar een beetje groen en hoppetas. We gaan greetsen zijn. Dat komt allemaal in orde. Haha, voilà zeg. We gaan hier bij gaan skelderen, nee. En meestal hier gaan we ook nog een gebouw placeren en doen. We gaan het hier al een keer doen. Hup, dat gebouw aan de kant. Al dat werk van Metser Arne, hup, aan de kant ermee. We gaan beginnen met hier een beetje in het witte skelderen, nee. Kijk, dat is hier een plek voor een villa te zetten. Hier daar is een padje naar beneden. Dat is een padje naar boven, dat is over de brug. En hier nog een paar padjes. Hup, de brug ook weg. Hupla, aan de kant ermee. Hier zit mijn potje verven. Ja, het zit er nog wel een beetje in zitten. Ja, we gaan hier beginnen. Dat zal hier ook wel een padjes in zitten. We gaan dat allemaal goed aan, gasten. Dat is ook maar provisoire, hé. Nu zit ik dicht, hé. Ah ja, het is juist, kijk, ik Ronnie nog niet toe. Ik ga hier eerst een keer Ronnie toe. Hier zijn gasten. Dat is Ronnie. Ronnie de TGV. Ah ja. Weet je er dan ook weer? En nu zie je voor het smoten. Hupla. We gaan er nog een keer op zetten. Een beetje groen in gasten. Maar ik ga er allemaal niet filmen. Ik ga er nu hier een beetje skelderen. En dat kan allemaal dik in orde doen. Ik ga dat doen. Ja, gasten. Ronnie's huisje is bikka gereden. We moeten dus nog een gebouw in elkaar plakken. Ja, ik zit al niet vergeten. En ja, alles weer zetten. En dat is hier toen goed gelukt, kijk. Kijk zeg, ik ga hier ook in toe zetten. Ja, stok, je moet wel weer meewerken. Nee. Stok wil niet meewerken. En hoppatas. Kijk de hier zijn, ja, met een penseel. Stok, rustig. Kijk, hopla. Dat is hier het voetbalplank, staat weg gestreten op het veld, maar goed is wat, Ik heb dat heel simpel gemaakt, gasten. Blauw is water, wit is sneeuw en padje, en groen is gebergte. Het zit een beetje donkergroen en een beetje lichtgroen in. Stok. Hopla, Gasten, met een stok doe dan een wissel, zullen. Ja, hier zijn, jij is hier weer. Man, het dan een beetje miserie mee met dat spel soms. Wat je kunt zien is mijn brug weg en ik hier mijn vinger met rode varven gehaperd. Dat vind ik dus wel heel jammer, hè. Maar goed, wat, ja, stok, hier weer een keer. Ja, we gaan nu de gebouwen weer zetten, nee, en dat ook nog een aan elkaar plakken. Dat komt allemaal dik in orde. En toen mag Ronnie en Lapland rondcrossen, nee, voor de rest van de kerstperiode, ja, moet niet pijn dat ik de prijzen uittrekken, nee, gewoon heel de kerstperiode lang, kijk, toertjes draaien. Dat komt dik in orde, gasten. Woehoe! Ja, gasten, we zijn bijna ready. Hier zeg, we gaan mijn klak aan doen, dat we het goed zien, dat er geen haar voor mijn ogen hangt. Hoppetas. Kijk, ik heb ook nog een kerken gezet. De kerken staan al op instort, maar zwart, een hotel heb ik ook gezet. Staat ook volledig op instort. Ik zou dat zeker nooit aan, gasten.
Ja, de keur is groot dat er in bed ligt dat je hun door het plafond voelt. Nu goed wat, al de rest staat redelijk goed. En nu is het moment aangekomen, hier zeg. Rudy mag rondscheren in Lapland. Maar we gaan eerst nog moeten in elkaar steken, zie ik hier. Dus, een stage dat doe ik ook niet aan mee. He. Ja, zeg, ik heb het gezegd, je moet hier blijven rondrijden tot eind kerstperiode. He. En nu is de big day voor Rudy. He. Oh, kijk gasten, kijk. Oh, ja, voilà, wel op prijs. Zijn antennes moeten dus naar beneden. Of in een botsingen. Wow. En we hier kunnen sporenwissel al leggen, hè. Wow, yo. Rudy. Gasten, Rudy is al ontspoord, pees ik. Hallo Rudy. Kan je dat je eerst allemaal niet zien, hè? Maar dat is hier serieuze soepen, hè. Rudy is heel van het padje. Woehoe, Rudy did it. Kijk ze, hier is de huppla. Zie hem gaan. Jebla. Hey, dat is wel nog chique gasten, voor dat zo lekker allemaal te bekijken. Oei. Godverdikke Rudy, jongen. Allee, het lukt al iedere keer, hè. Je hebt eerst 20 toeren gereden. Kijk, ze gaan hem nu op spoor zetten, hè. Niet normaal, hè, Rudy. Hopla. Hij is weer vertrokken, zullen. Oh, ja, kijk, weer een ontsporing, hè. We gaan dat hier anders oplossen, hè, gasten. We gaan Rudy een verbouwing doen. Ik ga dat hier op zetten, hè. Ja, met een statief. Maar dat dat hier goed gefocust staat, dat je er goed kunt. Ik ga Rudy upgraden. Nu houdt hier gewoon kringen, hè. Waar is Rudy? De echte Rudy? En de zware Rudy. Hopla. Heel trek eraf. Hup. En Rudy kan alleen erin zijn. Zonder passagiers. We gaan hem hier erop spelen, zijn. Dat gaat in orde zijn. Jebla, hey, zie hem gaan. Woehoe! Hey, nu zijn we vertrokken, we gasten. Oh. Hopla, de korte route en nu gaan we de lange route. Hey. Normaal zie je dat moet lukken. Ja, Rudy. Ah, weer de korte route. Hup. Oh, Rudy, we gaan nou weer het ontsporen. We gaan een keer Rudy pushen to the limits, hè. We gaan hem een volle bak laten erin. Eerst opwarmen. Hoe helemaal kom. Rudy, oi. Oh. Dat was hier de vlog, hè. Steve, bedankt voor het kijken. En ik heb nu dus heel dat spellement gebouwd. Ik ga dat eerst heel weer afbrengen en weer in zijn dozen en aan de kant leggen. Nu goed wat, Rudy heeft toch gereden, hè. Ik ga hem nog zeker het oog van dicht te zijn. Ik weet niet of je hem goed kan zien. Kijk, daar komt hij dan, de Rudy. Jepla, we gaan hem een volledig toertje volgen. Dan is hier dus de afsluiter van de vlog. Hupla. Oh, en nu zie je lopen. Hupla, daar is hij, hè. Hoe is nu Rudy? Jepla. We gaan een volle zak, hè. Oh. Ja, het is omzeepen. Voilà, zijn gasten. Steve, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dat was de vlog met Rudy en Lapland. Arrivederci. Oh ja, en niet te vergeten van eens een vrolijk kerstfeest, hè, gasten. Ik ging dat je nog verder vergeten te zeggen. En vergeet ook niet te liken en te abonneren. En in elk geval, geniet allemaal van een kerst. Geen lockdown parties, want dat mag niet van de politie. En dat is ook nieuws voor de corona. En het was naartoe het allemaal in de sluizen. En allee, salut gasten. Steve, bedankt voor het kijken.